In naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, één God. Amen. Welkom bij een nieuwe aflevering van Het Woord van het Leven. Vandaag wil ik het met jullie hebben over een vers die staat in het evangelie van Sint Matthäus. Het zijn de woorden van de Heer Jezus aan onszelf. En dat is vers 6:33. Staat in hoofdstuk 6, vers 33. En daar staat, zoek eerst het Koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. En al deze dingen zullen u erbij gegeven worden. De Heer Jezus heeft het hier eigenlijk over alle dingen waar wij ons zorgen om maken. Vaak maken wij ons zorgen om wat we kunnen eten, we maken ons zorgen om wat voor kleren we kunnen dragen, we maken ons zorgen over van alles en nog wat. Op onze leeftijd maak je misschien ook een beetje zorgen over je carrière, misschien als je iets jonger bent maak je je zorgen over je studie. Je hebt heel veel waar je eigenlijk over kan piekeren en waar je hoofd helemaal mee vol kan zitten. De Heer Jezus legt hier dat eigenlijk ook uit aan het volk, want iedereen heeft eigenlijk altijd zorgen gehad. En hij zegt hier tegen ze, waar maken jullie eigenlijk druk om? Want ik zorg voor iedereen. Ik zorg voor de vogels, die hebben elke dag te eten. Ik zorg voor de bloemen en die zijn hartstikke mooi, zonder dat ze daar enige moeite voor hoeven te doen. Het enige wat jullie hoeven te doen, het enige wat ik van jullie vraag, is dat jullie zoeken naar het Koninkrijk van God. Zoeken naar het belangrijke eigenlijk. Zoeken naar de echte, eeuwige schat. Je kan dat vergelijken met iemand die naar een restaurant gaat en daar heel veel gaat bestellen en zegt, ik wil deze salade en ik wil deze patatjes en ik wil heel graag dat brood erbij. Dat zijn eigenlijk alleen maar de bijgerechten. Terwijl als je het hoofdgerecht zou bestellen, dan zou je al die bijgerechten erbij krijgen. Dus als je gaat voor, ik wil die grote steak of ik wil die krab, dan zou je al die bijgerechten, dat brood, die salades en al die andere extra dingen er gewoon bij krijgen. Dus dat is eigenlijk wat Jezus hier vraagt aan ons. De Heer Jezus vraagt ons, zoek het Koninkrijk van God, zoek dat belangrijke, zoek dat echte, zoek de bron en de rest zal er allemaal gewoon bij komen. Dus maak je geen zorgen. Alles komt, al het belangrijke voor jou komt, alles wat jij nodig hebt komt. En je moet je ook realiseren dat hoe meer je hebt, hoe meer zorgen je hebt. Wie is er banger voor dieven? Een rijke persoon of een arm persoon? Ik denk de rijke persoon. Dus het is niet erg om je te focussen op hetgene wat ertoe doet en al die andere dingen een beetje te zien als ruis. Het komt wel goed. Dat is eigenlijk wat de Heer Jezus tegen ons zegt. Dus nog een keer de vers. De vers is, zoek eerst het Koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. En al deze dingen zullen u erbij gegeven worden. Niet vergeten dat er ook dat stukje staat en zijn gerechtigheid. God is eerlijk. Dus het is niet zo dat als jij ziet dat iemand anders meer heeft of andere dingen heeft dan jij, die jij ook graag zou willen hebben, dat hij jou dan is vergeten. God is eerlijk. Houd dat in je achterhoofd en wees ervan verzekerd dat er voor jou wordt gezorgd. Zoek het Koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. En al deze dingen zullen u erbij gegeven worden. In naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, één God. Amen.